gebleven. Dat dit allemaal zo gebeurt. Hè? Ik heb vanmorgen met een Hollander praat. Die man had hier nog nooit geweest en die liep dan die tocht met. En hij zei, die komen over zulke vreemde stukken langs. Hij zei, onvoorstelbaar dat wij zo lang sturen. Maar hij zei, het is zo. Wat ga je nou al die bio? Wil je kijken? Ja, dat mag wel. Even zien hoor. Koude macaroni-schotel. Dat is goed voor het rennen. Gratis af te halen. Nou, hij heeft er nog niks van gehad, dus dat zal wel niet goed zijn. Drinken, fototoestel, lepels, brood. Oh ja, extra schoenen voor mijn man, maar dat is er niet nodig. Dus. Maar ga je dan wat speciaal dingen omdat je je hoest de keer hebt en ja, je komt zien door het meisje wel? Helemaal niks. Nee. Nee. Verkeep het zichzelf. Maar is dit nou goed voor de verkeer van het hoes of nee? Ik weet het net, ja, hoe meer mensen het zeuren, hoe beter het is natuurlijk. Hè, dus dat is nooit wat mis mij. Dus dat zijn bindsymbolen dan mij doet. Nou, dat mij dat voor mij. Ja. Wij zijn hier super. Ja. Zit hij de hele dag al wat te zien? Ja, van de morgen al de hutrenners jongen. Nou, en toen nou de renners. Dus ik de hele dag hier gezellig. Ja, volle meer ken je ook net of wel? Nee, maar ja, ik hoor het net meer. Dit calculeren we eens vandaag. Ja, want het dwarp uit, dat is zo'n beetje onmogelijk. Ja, dan moest de auto al boet nu zetten en dan kist voortkomen. Ja, wil je al een keuze maken? Freek, wat voor ijs wil jij? Je toch maar even de doorhiepen? Ja, nou, meestal gerief en oost dat we dat noemen. Ja. En verkeer je wat? Ja, ik heb heel aardig ijskost verkocht. Ja, dat gaat poel best. Ja. Maar ja, de rinders net of wel? De renners net, nee, maar de kuiers, zoals nou, die hebben meer tijd als de hutrenners van de morgen. Dat is weer. En bij de meesten gedaan natuurlijk. Ja. En ze rennen er wel aan, hè? Zo rennen ze er wel voor oud, wel nedig, denk ik.